Goedenavond, het is zaterdag 16 november en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Vele honderden kinderen verwelkomden Sinterklaas vandaag in Middelburg. Al kregen de pieten vaak net iets meer aandacht dan de goedheilige man zelf. Waarom roep jij zo hard om Piet? Omdat ik pepernoten wil. Ik heb wel al lekker veel snoepjes. En ik vind eigenlijk wel genoeg. In de provinciehoofdstad liepen vandaag zwarte pieten en roetveegpieten. Eigenlijk zijn er ook blanke pieten en die hebben zich gesminkt. En andere pieten die zijn gewoon heel vaak door de schoorsteen gegaan. Roetveegpieten zijn wat lichter dan zwarte pieten. Voor mij maakt het ook niks uit. Maakt er helemaal niks uit. Zolang ze maar snoep en cadeautjes krijgen. De verlanglijstjes liggen al klaar. Eén voor Sinterklaas en één voor Kerstman al. En wat staat daar allemaal op? Oordopjes, slime, Lego Friends, Minecraft, games, Lego Ninjago en nog veel meer andere dingen. Deze zaadjes zien er misschien anders uit dan deze. Toch moeten uit al deze zaadjes wintertarwe komen. Rond de rode zaadjes zit een chemisch laagje dat beschermt tegen onder meer schimmels. Dat is bij het bruine zaadje niet zo. Deze zijn elektronisch behandeld. Op proefboerderij De Rusthoeve in Kolijnsplaat worden de zaadjes als proef ingezaaid. Er wordt gekeken of het zaadje hetzelfde doet, of het beter of minder. Of hij dezelfde ziektedruk vertoont of geen ziektedruk. Dus dan gaan we heel scherp volgen het komend seizoen, zodat we zeker weten wat de effecten van deze behandeling zijn. Het is belangrijk dat er wordt gekeken naar een alternatief zaadje. Steeds meer zaden met een chemisch laagje worden afgeraden of zijn zelfs al verboden. Afgelopen jaar was het eerste jaar dat we de suikerbietenteelt geen zaaizaadcoatingen mochten gebruiken. We hebben daarvoor altijd een chemische coating kunnen gebruiken ter beheersing van insecten. We zien nu ook behoorlijk aantasting in sommige bietenpercelen. Dat je gele kringen ziet ten gevolge dat er luizen in hebben gezeten. Dus dat kan ook in de granen gebeuren. En als het ineens zo is, ja, dan willen we wel beschikken over een goede en duurzame oplossing. Als de proef slaagt is de verwachting dat meer Zeeuwse boeren gebruik zullen maken van het nieuwe tarwezaad. Op de markt in Terneuzen komt in de kerstvakantie een enorme tent te staan van 10 bij 40 meter voor het evenement Winterfever. Winterfever is eigenlijk een warm winterfeest in de binnenstad van Terneuzen. Centraal staat een rolschaatsbaan met een gezellige winterbar. En die wordt aangevuld met een leuke programmering. De eerste Winterfever vorig jaar was nog in de open lucht, maar dat was te koud. Vandaar dit jaar de grote tent. In tegenstelling tot andere plaatsen kiest Terneuzen niet voor een ijsbaan, maar voor een rolschaatsbaan. Het kost natuurlijk veel minder energie om je rolschaatsbaan operationeel te houden. Een ijsbaan kost ontzettend veel geld om koel te houden. Zeker in de kerstvakantie vriest het soms gewoon niet. Dus wat dat betreft kijk je eigenlijk naar alle elementen. En hiermee denken we echt uniek te zijn in Zeeland. Dit soort evenementen promoten de Terneuzense binnenstad waar veel winkels leeg staan. Toch zou het centrum in de lift zitten. Er zijn veel ondernemers bijgekomen. We hebben inderdaad te maken met leegstand. Maar dat is niet iets alleen van Terneuzen. Het is iets eigenlijk een landelijke trend natuurlijk. En wat wel belangrijk is dat de mensen blijven komen. Omdat de ondernemers zijn ook voor een groot deel afhankelijk van de eigen inwoners. En het draagt gewoon bij aan de sfeer en inderdaad aan de leefbaarheid. Hoek speelt in de derde divisie op eigen veld tegen Sparta Nijkerk. En dat is de trotse koploper in de derde divisie. Hoek doet ook goed mee bovenin de ranglijst, maar verloor vorige week met 6-0 van Harkemaanse Boys. En hier gaat het binnen 2 minuten ook al fout. Brian Burgerhout opent de score voor Sparta Nijkerk. Een hele slechte start dus voor Hoek. En dit is 3 minuten na dat openingsdoelpunt. Een balletje over doelman Jordi de Jonge. Doelpunt opnieuw, deze keer van de spits Maurice de Ruiter. En dan is het dus al 0-2. En dan dreigt opnieuw een afstraffing voor Hoek. Zeker als dit halverwege de eerste helft gebeurt. 0-3 door Plet. En wordt het dan weer 0-6 of misschien wel nog erger? Het antwoord is nee, want Hoek begint goed aan de tweede helft. Dit is Rick Impens. Keeper Coutinho laat los en Ruben de Jager tikt binnen. 1-3.
En Hoek mag weer hopen. Coutinho, oud-keeper van onder meer AZ. Hier geeft hij de bal aan Yannick Makizodila, maar die verspeelt hem. En dan kan Rick Impens de 2-3 scoren. En dan gelooft Hoek weer in een resultaat. Maar dat komt er niet, want het slotakkoord is weer voor Sparta Nijkerk. Dit is een schitterende aanval met als eindstation Donny van der Wal. Hij scoort de 2-4 zo'n 10 minuten voor tijd en beslist de wedstrijd. Hoek verliest opnieuw en zakt naar de 5e plaats. Een frisse start van de dag vandaag met lokaal een graadje vorst, maar meteen ook wel wat ruimte voor zon. En dat bleef vandaag ook het geval, al was de zon soms een beetje waterig door sluierbewolking. Vanavond komt er wel even wat dikkere bewolking over ons heen, maar vannacht klaart het breed op. En dan kan het vooral in het oosten van de provincie lokaal weer een graadje gaan vriezen. Dichter bij zee is het iets minder koud en daar ligt het kwik net boven nul. Verder kan er lokaal ook wat mist ontstaan. Dit lost morgenochtend echter vrij snel weer op. En daarna zien we een mix van wolkenvelden en ook weer wat zonneschijn. Het blijft morgen de hele dag droog en daarbij temperaturen van zo'n 8 à 9 graden maximaal. De wind draait naar het oosten, is veelal zwak van kracht, hooguit een windkracht 2. Tegen de avond neemt vanuit het oosten langzaamaan de bewolking toe. In de nacht naar maandag volgt wat regen en ook maandag overdag blijft het regenachtig. Vanaf dinsdag wordt het droger met weer wat vaker zon en dan zo'n 7 à 8 graden. En tot zover. Straks ben ik bij u terug met het weekoverzicht, dus graag tot zo. En anders nog een fijne avond.